Goedemiddag allemaal. Wat ik u nu mee kennis wil laten maken is iets magnifiek. Nee, dat vind ik toch. Dat is de airbrush van Crayola. Ik was al lang op zoek naar een airbrush, maar blijkbaar kost ik dat niet direct vinden. Maar nu ben ik daar dus. Dus het gaat als volgende te werk. U neemt uw stift en u steekt die hier in de gleuf. Sorry, ik ben al aan het blazen voor. Nee. Zo is het. En dan pakt u uw hendel en u maar dat is nu weer precies een stift. Ja, het is nieuw. Ik heb er nogthans straks mee gespoten. Maar we zullen eventjes zien wat een andere stift zegt. Want ik heb er al fantastische dingen mee gedaan. Dat zal ik u zometeen laten zien. Ziet, de een is al wat natter dan de ander. En dan moet u dus aan de hendel pompen. Dus toon het eens. Dus u moet 20 keren op en neer gaan. Oké. En daar krijg je wel spieren van, moet ik zeggen, als je dat zo een hele dag doet. Dus even, dat kan zijn dat dat eventjes een beetje loopt, maar dat is niet zo'n probleem. En dan sproeit u dus uw stenseltje en dan moet ik dus even uitleggen. Deze stiften, dus de standaard stiftjes, dat zijn er 2, 4, 6, 8, die zijn erbij. Maar dan dacht ik, ja, u moet voor een bepaalde prijs bestellen. Ik ga dan nog maar ineens een pakje van de gewone stift, dus de stiften die ze normaal verkopen. En dat zijn er 2, 4, 6, 18, 12. Dus, ja, u kunt natuurlijk geen kleurtjes genoeg hebben als u met zoiets werkt. En dat is dan het resultaat van wat ik daar juist gesproeid heb. En wat is daar dan nog allemaal bij? Dus deze sabloontjes, die zijn bij deze setje. En dat zijn er 1, 2. En op dat zwart kun je dat nu niet zo goed zien. Dat is iets over de zee. En dat is iets over de maan. Maar dat zal natuurlijk ook variëren van het setje dat u thuis toegestuurd krijgt. En dat is dan ook nog iets over de zee. Ja, dingetjes van de maan en bloemetjes en dat zit daar dus allemaal in dit pakje stiften dat je apart bestelt. En dat zijn dan de sabloontjes die je krijgt bij het machientje. En dat zijn er niet zoveel, maar ze zijn ook wel heel mooi. Ziet u, met de kat, ik hou het verkeerd, want met dat zwart is dat moeilijk te zien.
En dan de zon nog eens met een paar mooie creaties. En hier dan de mooie vlinder. Dus ja, hoe dat het werkt, ik ga u nog een truc geven. Dus we kennen allemaal deze afpelvellentjes. Hoe noemen ze het nu weer? Peelstickers. Dus u hebt alleen een pincetje nodig, een peelsticker. U neemt dat daar dus af. En u plaatst dat dus bijvoorbeeld over het gedrukte dat ik al gedaan heb. Dan gaan we een contrasterende kleur nemen. Dus bijvoorbeeld het rood. En nu zullen we terug even moeten pompen. Ja. Ja, en pompen en de camera vasthouden, dat is natuurlijk moeilijk, hè. Zo. En dan ga je dus weer sprayen. Misschien nog een klein beetje pompen als het gaat. Want natuurlijk, als u spuit, dan gaat die lucht uit de pomp. Want het is eigenlijk een pomp. Maar het is wel een heel goed systeem. Want ik zeg het, ik heb al naar verschillende airbrushen op zoek geweest. En ik zal u subiet laten zien. Ik heb het trouwens ook al op internet, op YouTube gezet. Dat was toen nieuw van het kruidvat. Maar dat werkt dus niet goed hoor. Ziet u hoe mooi dat is? Ik zal dat eens wat meer naar de camera brengen. En dan kunt u er eventueel nog mee iets anders over gaan. Maar dat zou ik nu niet direct doen. Maar dat wordt dus een kaartje. En ik heb hier al verschillende kaartjes gemaakt. Kijk. Dit is dus met de andere pomp gedaan. Wat nog een beetje ging. Dat is dus één kaartje. En dat is dus gedaan dan al met de Crayola pomp. Dus deze kaarten. Ja, ik zal het misschien wel langer laten zien, want... En dat is dus gedaan met die peelstickers. Deze ook. Dat is ook op deze manier gedaan. En dan maak je daar een mooi randje aan. En je hebt een fantastische mooie kaart. En deze is ook gedaan met deze techniek. Plus een beetje 3D daarbij. En dan ook een beetje de spirograaf. Want ik heb nu weer een nieuwe. En dat is een konijntje. En wat je daar allemaal mee kunt maken, dat zal ik u direct eens laten zien. Dat is dus wat je daar
Met veel oefenen natuurlijk. Ik zal dat plasticje er eventjes afnemen, want dat vertroebelt misschien een beetje. Zo. Dus met een beetje oefenen kun je dat daar dus allemaal mee maken. Dus dat zijn toch mooie projecten. Natuurlijk, dat komt van China en die zijn daar dus wel heel inventief in. Dus ja, de Crayola airbrushpomp, die dus werkt gelijk ik u getoond heb. U steekt de stift hierin, u drukt hem af en u ziet het, want er is zelfs nu nog een beetje lucht op. Dus daar kun je dus ja, niet alleen kaarten mee maken, maar u kunt dat ook, en dat ga ik u direct laten zien. En dan moet ik eerst een beetje plaats maken. U kunt daar dus ook gewoon in een boek met werken. Deze is het nu niet. Het staat een beetje, hier is het. Ziet u? En ik heb pakjes stencils die je op de hobbybeurs gemakkelijk kunt krijgen. Waar je mooie vlinders mee kunt maken. Beren, zonnebloemen. Ik heb nog veel meer van dat soort airbrush, maar dat heb ik nu niet direct bij mij. Ja, en dat is dan weer, hier heb ik er nog een. Onze prinses. Ziet u? Die mooie rozen. Het kasteel, de vogels. Allee, ik vind het een ontzettend mooie techniek. Dus ja, wat de Crayola airbrush betreft, die kost €29,99. Van de stiftjes ben ik niet juist op de hoogte. Ah, €9. En dit setje zit daar dus bij. En deze setje is €9. Plus dan allemaal die stenciltjes die ik u laten zien heb. Die daar dus ook bij zitten. Dus ja, voor kinderen en voor onze leeftijd. Het is werkelijk prachtig om te doen. U ziet welke mooie resultaten u krijgt. Met een afspeel, met zo'n stickervelletje dat u dus eraf trekt, erop plakt. U spuit erover, u trekt het er terug af. En u hebt dus ja, een geweldige dingen. Dus ja, ik hoop dat u dit videootje u beviel. Duim op nog en tot ziens. Dag!